Hallo, mijn naam is Koen, welkom in de Haan Motorsport werkplaats. In deze serie nemen we jullie mee in de bouw van onze circuitauto genaamd V124. Hoi, mijn naam is Pim en ik heb deze auto 3 jaar geleden gekocht als een 1968 Opel Kadett B met een 1.1 standaard motor. Ik heb erg veel plezier gehad van deze auto, maar het is nu toch wel echt tijd voor wat meer vermogen. En omdat deze auto al 4 verschillende motorblokken heeft gehad en wij nu de 5e erin gaan leggen, vinden wij het erg toepasselijk om een Volvo 5-cilinder te gebruiken. Als je je afvraagt waar de naam V124 vandaan komt, dit komt voort uit het feit dat het onze eerste versie is van een Opel Kadett B met een Volvo 2.4 uit een 2006 Volvo V50. Ons circuitproject zal een hoop speciale onderdelen vereisen. De ophanging is misschien wel het allerbelangrijkste onderdeel van de circuitauto. Omdat de ophanging bij ons de plaats zal bepalen van de motorblok en veel andere onderdelen, beginnen wij ons project met het passend maken en het plaatsen van het voorste subframe. Het oude subframe wordt op zijn plaats gehouden door 4 bouten en de schoktorens. En als we het nieuwe subframe naast die van de Kadett leggen, kun je zien dat deze qua formaat redelijk gelijk zijn. We hebben gekozen voor Mazda MX-5 subframes omdat we weten dat deze het vermogen van de nieuwe motor aan kan. Daarnaast maken deze MX-5's gebruik van dubbele A-armen in de wielophanging, wat de afstelling een stuk gemakkelijker maakt. We hebben het MX-5 subframe er nu voor de eerste keer onder getest. Past redelijk. Qua breedte mist hij 5 centimeter. Dat kunnen we waarschijnlijk wel een beetje uitrollen, zodat we de originele wielkasten kunnen behouden. Verder zijn de chassisbalken van de Opel net te smal voor het subframe. We gaan daarbij blokken lassen op het chassis, zodat we niks hoeven te veranderen aan het subframe. Mochten we een keertje het subframe beschadigen of een ander subframe van een MX-5 willen gebruiken, kunnen we er gewoon 1 op 1 wisselen. Nadat we het subframe recht en op zijn plaats hebben gelegd, lassen we het subframe tijdelijk op zijn plek, zodat deze niet meer verschuift als we de rest van de bevestigingsmaterialen maken en plaatsen. Naast dat de chassisbalken van de Kadett te smal zijn, zijn ze ook 20 cm te kort. Omdat we het subframe niet willen aanpassen, verlengen wij het chassis zelf. Aan dit verlengde deel kunnen we dan ook meteen de achterste bevestigingspunten van het subframe maken. Nu de achterste ophanging van het subframe definitief vast zit, is het tijd voor de voorste. Een Kadett heeft standaard hier geen montagepunten voor een subframe, dus dat moeten we helemaal zelf bouwen. Wat wel hier zit, is de plek waar de schokbreker normaal vast zit. Dat zit toevallig echt precies boven het montagepunt van het MX-5 subframe, dus dat gaan we ook gebruiken. Maar voordat we hier aan kunnen werken, halen we eerst de oude textiellaag weg, evenals de lak en de primer. Je kunt hier nog mooi het originele gebroken wit zien waar de auto in 1968 mee geleverd werd. Voor het weghalen van de textiellaag gebruiken we eerst een bijtel, omdat het textiel te warm wordt bij het slijpen en hiermee de borstel meteen verstopt. We gaan de bevestigingspunten in de wielkasten lassen en gelukkig zitten hier de bevestigingsbalken van de originele schoktorens achter. Omdat we geen piekbelasting willen creëren op deze balken, lassen we ook verbrengingsplaten in de wielkasten. Nu de voorste bevestigingspunten vastgelast zijn, monteren we het subframe aan het chassis. Het subframe zit nu op de definitieve plaats. Dat betekent dat we kunnen beginnen met de plaatsing van de motorblok en de versnellingsbak.
In de volgende aflevering gaan we ons richten op het maken van de steunen die het motorblok en de versnellingsbak op hun plaats houden. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je dit leuk en wil je op de hoogte blijven van dit project? Vergeet dan niet te abonneren. Geef deze video ook even een duimpje, daar help je ons enorm mee. En wil je ook op de hoogte blijven van onze andere werkzaamheden en projecten? Volg ons dan ook even op Instagram.